Gautrade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo is een logistiek dienstverlenend bedrijf dat lucht- en zeevracht verstuurt voor zowel bedrijven als particulieren naar bestemmingen wereldwijd. We zijn langer dan 10 jaar actief op de expediteursmarkt in Nederland en we zijn een vertrouwd adres binnen de gemeenschap. We kunnen van alles voor u verzenden, zoals geschenkpakketten, auto's, fietsen, handelszendingen en containers. Gautrade Logistics aan de Indira Gandhiweg 619A en Direct Freight Services aan de Polakstraat 10 te Paramaribo hopen u binnenkort te verwelkomen in een van hun vestigingen, zodat u zelf onze kwaliteit en service kunt ervaren. Tot gauw! Zorgen moet je doen, niet maken. Zorg is persoonlijk. Onze jongste patiënten krijgen daarom bij de huisartsenspoedpost ook een persoonlijke behandeling. Onze artsen zijn zeer bekwaam in het opvangen en behandelen van uw kind. Huisartsenspoedpost Suriname. Uw zorg is onze zorg. Dat we niet dwars gaan liggen door kinderen te frustreren. Maar het wordt wel tijd, want dadelijk verkiezing de normen naar Lukunuhere. Maar de bent druk aan de campagne. En intussen prijzen op et cetera. Dus laat ons even nog geduld hebben. De waarnemend president. Maar geduld? Ja. Nee, op dit moment. Nee, wat ik bedoel, op dit moment geduld dat hij naar beneden komt. In plaats dat wij naar boven gaan, want anders bereiken we niet wat we moeten bereiken. Toch? De eisen zijn duidelijk in de petitie. We liggen niet dwars, maar we willen wel actie nu. Want we hebben lang gesproken, we hebben lang gevraagd. En onderwijs doet daar deel, verwijst ons naar financiën, financiën doet daar deel. En iedereen verwijst naar elkaar. Maar het is de bedoeling dat nu wel die ondernemer die eronder leidt, dat die uiteindelijk als de rijstboeren dat kunnen krijgen en de andere ondernemers, dat is aan de UNO. Dus ja, dus daarom zijn we hier. Kijkers, er is ook een probleem hier. De buschauffeurs die krijgen hun geld niet op tijd. Het is natuurlijk een probleem die zich al jaren voordoet. En ze willen dus dan niet staken, maar het probleem anders oplossen door bij de VP die nu president is. Vanwege onze president in het buitenland zit, is hij de waarnemend president. En dan wil hij dus nu
zijn ze gekomen voor een oplossing. Want dit is een probleem die te vaak voorkomt. Is 15% de prijs op, dieselprijs op, onderdeelprijs op. Het gaat niet om alleen geld, het gaat om beleid. Je hebt een mooie sector, jaren hebben mensen. Ik zie meneer Kalu daar staan, Milek school, scoreboy bij de bus voor Masara Kalu. Dus aan het idee scoren vervoerde. Maar laat het zo zijn dat we samen met we vechten niet met die regering. We vechten voor die bushouder. En we vechten eigenlijk nog meer, niet alleen voor die bushouder, we vechten voor dat kind die veilig in een bus moet zitten, voor de leerkracht die veilig naar school moet. Daarmee zijn we bezig. En we hebben nu gekozen, omdat we al lang hebben gesproken. En we zien dat gisteren was het de 17e, gisteren hebben we over januari ontvangen. En dat je begrijpt, bushouders zijn hier die rente moeten betalen omdat ze diesel tanken bij andere ondernemers. Dus als spin-off effect van laat betalen en stukken liggen bij de betaaldienst voor een week omdat iemand met verlof is. Weet je, dus dat soort dingen. Wij zijn niet hier om iemand te saboteren, anders hadden we die kinderen vanmorgen niet naar school gebracht. We hebben die kinderen naar school gebracht en we zijn hier gekomen en zo meteen wanneer de waarnemend president naar ons heeft geluisterd, dan gaan we die kinderen weer halen. Maar we hopen dat wijsbestuur is dat nu geluisterd wordt, want we zeggen niet dat we die kinderen ook niet een dagje, maar we willen het niet zo ver laten komen. Omdat we hard hebben voor, we hebben ook kinderen die op school zitten, we hebben kleinkinderen en zo. Maar ik hoop dat de regering wijs is en nu ingrijpt, nu beleid maakt, zodat we niet genoodzaakt zijn om volgende week te zeggen, luister, we rijden totaal niet uit. Dat willen we niet doen. Maar laat het wel duidelijk zijn dat het niet is dat we dat niet kunnen doen. We kunnen dat. Maar we willen door overleg, door dialoog, willen we gedaan krijgen dat een probleem na sa busma is dono. We tak over de takrupasi, kan je dat varap zo. Maar we tak wel if you lanti beloof me wansani. Pe wala mala sapta kasan nosari. Geef me dat alvast. En ga met mij aan tafel en kijk eerlijk naar wat er gebeurt in die economie. Kijk wat er gebeurt met de prijzen. En zorg ervoor dat je me behandelt als een ondernemer. Anders ga ik die bussen verkopen en dan ga ik reis gaan planten. Want het lijkt alsof die ondernemers wel hulp krijgen. En ik heb niks tegen ze, ze zijn goede ondernemers. Maar ook andere sectoren zie ik dat men ondersteund wordt. Wij vragen niet naar ondersteuning, we vragen naar betaal me voor wat ik doe. Of betaal me goed voor wat ik doe. Dat is precies wat we vragen. Maar er was een plan van aanpak of er werd gezegd dat er gewerkt zou worden aan het beleid met betrekking tot veiligheid van de bussen, het vervoeren van de kinderen. Er zou een heel traject uitgezet worden door het ministerie van Onderwijs. In hoeverre hebben jullie dat ook meegedeeld gekregen? Of en wanneer hebben jullie daarover kunnen praten? Want het ministerie van Onderwijs is maar één ketenpartner. Het ministerie van Onderwijs kan een heleboel dingen willen, maar je hebt financiën erbij. Je hebt het ministerie van EZ die moet zorgen dat er beleid komt met betrekking tot bussen, prijzen, onderdelen. Dat we niet hier banden voor zoveel kopen en daarvoor. Er zijn ketens, dus het ministerie van Onderwijs kan zeggen we gaan dat ding ordenen, we willen dit. Laat ze met hun ketenpartners praten en laat ons tot één beleid komen. Toch? Je mag zeggen je wil nieuwe bussen. Toch? Een coaster kost nu op een automarkt 49.000. Toch? En met dat geld US en met dat geld dat we ontvangen kan je dat niet betalen. Dus wil je nieuwe bussen? Wil je dat die grote bussen dat we nieuwe laten halen? Betaal ons. Maak beleid. Invoerrechten, etc. Geef een grace period. Kijk naar je jaren, de bouwjaar, etc. Je kan beleid maken, maar je denkt niet aan ons, maar je stelt eisen. Wij hebben die ervaring in die sector. Wat we willen is, regering, maak niet beleid vanuit de top. Haal ons erbij. Laat ons jou vertellen wat je moet doen. Want hier zit die ervaring. We hebben mensen die 40 jaar en langer rijden. Haal ons erbij. Maak beleid. En jij als regering gaat trots zijn dat je een mooi product hebt. Omdat je geluisterd hebt naar ons, je hebt geïnvesteerd. Je hebt beleid gemaakt. Maar als je gewoon een microfoon neemt als beleidsmaker en zegt ja we willen dit en dan die bussen etc. Zo los je het niet op. Wij kunnen ons ook onze tanden laten zien. We kiezen ervoor om het niet te doen. Dit is de eerste stap.
En als de regering wijs is, ik mag u zeggen, we hebben gesproken met onderwijs, we hebben gesproken met de president. Nog voor zijn vertrek heb ik een onderhoud met hem gehad telefonisch om hem aan te geven, president, dat dit is serieus nu. Als er een missieve hier ligt vanaf december of januari en dat simpel ding kan niet, terwijl wij kraperen, dan is het ons job. Anders hoeven de leden ons niet als bestuur te zetten als het mooi weer is. Ik mag u zeggen, misschien bij andere bonden verdient het bestuur iets, bij deze bond niet. We zijn gekozen om te werken voor de mensen en dan mag ik de vicepresident leuk vinden en de president leuk vinden en alle ministers. Dat is mooi, dat is een privé iets. Wanneer we aan het werk doen, dan zijn we zakelijk in ons werk. En die opdracht van de bushouders is meneer Teller en bestuur. Er is te lang stil geweest, ja, bifeta vet jununo. En daarom zijn we hier. Daarom zijn we hier. En als we kijken, ja. Er zijn enkele maanden voor de verkiezing. Hebben jullie nog, hoe kijken jullie naar die ontwikkelingen? Want wat zal dan gerealiseerd moeten worden in die korte tijd? Een regering is niet daar voor een verkiezing. Een regering is daar om beleid te maken. Toch? Politieke partijen doen mee aan een verkiezing. En wij scheiden dat ding. De politieke partijen zullen het druk hebben, ze gaan in het veld zijn, etc. Maar ik denk dat de president, de vader van ons, de vicepresident is ook misschien van ons. Tegenwoordig is hij stiefvader, want de president is er niet. Zij mogen hun politiek ding doen. Fantastisch. Mil op verkiezing zal mil op asfeer. Maar een regering is daar om beleid te maken. Of verkiezingen kon of verkiezingen kon in mek beleid. Dus wij storen ons niet. Natuurlijk zijn we niet blind voor de realiteit. En daarom gaan we niet begin mei komen zoeken naar die 15% van december. We komen nu. Want anders is de vicepresident dadelijk niet thuis. Of de president niet thuis omdat ze bezig zijn met vergaderingen onder ossos en zo. Fantastisch, het moet ook gebeuren. Verkiezingen moeten komen. Dus we hebben niet tegen verkiezingen. Wat we zeggen is, regering, doe je job, no matter of verkiezing komt of niet. We zijn ondernemer, we zijn jaren bezig. We zijn bezig die toekomst van morgen te vervoeren. We zijn geen mooi weer aan het spelen. We zijn bezig leerkrachten te vervoeren. Een bijzondere groep die hard werkt. En kinderen die morgen de arts en president en zo moeten worden. Wij vervoeren ze. Dus behandel ons ook belangrijk. We zijn een strategische groep. En als we het hebben over continuïteit van beleid, na de verkiezing is er weer een vervolgtraject waarbij dus er machtswisseling plaatsvindt. Zullen er nu al gesprekken gevoerd worden hoe jullie ervoor zorg kunnen dragen dat jullie gewoon steeds vast je geld krijgen, maar ook gewoon de middelen om het werk uit te kunnen voeren? Ik zal weer herhalen wat ik dan heb gezegd. De regering die regeert, no matter als er verkiezing is of zo. Wij geloven, want anders kunnen wij ook zeggen, ja, no, dus 26 mei we taparoko, dan we wachten baka juli, dan we lukken zomaar. Nee toch, we blijven werken. Die ondernemers blijven werken, dus het is nooit zo geweest hoor, dat baka verkiezing direct, manepai, etc. Dus we hopen ook niet dat het zo wordt. Wij zijn van verschillende, allemaal hebben een politieke kleur. Maar terwijl een accident ching, waar is je moeder, waarvoor stemt je moeder of zo, een accident niks. We rijden blind. En wij verwachten dat die regering ons ook blind behandelt. En niet kijken wie we zijn en waar we politiek staan, etc. Ondernemers denken niet zo in hokjes. Want minus op sana ama zijn kleur, minus op sana meneer kalu kleur. Maar sami sabi, dat na ondernemers zijn ook die aan neti. Toch? Wanneer ik op straat ben en of de chauffeur me dan ik een telefoontje tak banti sutu, dan moet ik $100 ready hebben om een nieuwe band te kopen. En als u kijkt naar die tarieven, dan heb ik voor die maand, ja toch, dan heb ik voor die maand, dan heb ik niks meer verdiend, want ik bij een banti. Toch? Daarover hebben we het. We liggen niet dwars, anders waren de kinderen thuis vandaag. We zijn zakelijk hier om aandacht te vragen voor onze problemen. Kijkers, u hoort het. Elke keer weer een probleem met de schoolvervoer. De buschauffeur, de buschauffeurs hier zijn boos. Ze hebben al een tijdje geen geld gehad. Maar wij kijken dus nu vooruit naar de VP, de heer Ronnie Burnswijk. Die moet vandaag dus komen om te praten met ze. Laten we kijken wat uit de bus komt. Kijkers, ik breng u dan de volgende beelden toe. Ik heb van mijn secretaris vernomen dat u vandaag zou komen. Maar ik zie dat u met een grote delegatie bent. Nou,
Waarnemend president, dit is een druppel. Ik mag u vertellen dat op dit moment in Nikeri de mensen bij de commissaris zijn, districtscommissaris in Kommerwijnen, hetzelfde in Saramaka. Wij hebben gekozen voor een actiemodel waarbij we de kinderen niet duperen, de leerkrachten ook niet. We hebben ze vanmorgen op school gezet en we zijn nu bij u hier om aandacht te vragen voor de problemen. En op het moment dat we klaar zijn bij u gaan we weer richting ons werk. Dat is op dit moment de manier hoe wij dus aandacht vragen voor onze problemen. Maar wat zijn die problemen? Jullie zijn van? OBBS, de organisatie bus- en boothouders, we hebben een petitie. En als u ons de gelegenheid geeft, dan willen wij dus de petitie laten voorlezen en dan kunnen we wat toelichtende zaken doen. Ja, wie gaat dat? Alsjeblieft. Goedemorgen. Geachte vicepresident, namens de organisatie van bus- en boothouders Suriname, OBBS, richten wij ons tot u toe met een dringend verzoek inzake de structurele problemen in onze sector. Wij kampen met aanhoudende problemen zoals late betalingen en daaruit voortvloeiende operationele knelpunten. Volgens onze informatie ligt reeds een missieve bij de RVM waarin een aanpassing van 15% op de vergoeding voor door OBBS geleverde diensten wordt voorgesteld. Deze aanpassing is van essentieel belang om een gezonde bedrijfsvoering te waarborgen. Daarnaast is het noodzakelijk om de onderhandelingen met de regering met onmiddellijke ingang te starten. Wij pleiten voor tarieven die gebaseerd zijn op gelijkwaardigheid en billijkheid, zodat de schooltransportsector zowel over weg als over het water op een duurzame en ordelijke wijze georganiseerd kan worden. Alleen door een directe en structurele aanpak kunnen wij de belangen van alle schoolvervoerders adequaat behartigen en de continuïteit van onze dienstverlening garanderen. Wij verzoeken u dan ook met klem om ervoor te zorgen dat de missieve met betrekking tot de vergoeding aanpassing ingaande januari onverwijlend uw RVM passeert, zodat de betaling uiterlijk op 10 maart kan worden gerealiseerd. Dit is van cruciaal belang om verdere financiële en operationele problemen binnen OBBS te voorkomen. Wij hebben er vertrouwen in dat u de urgentie van deze kwestie inziet en dat u de nodige stappen zult ondernemen om tot een spoedige en constructieve oplossing te komen. Dank u wel, vicepresident. Goed. Ik heb het gehoord, ik ga dus checken. Als er hier een raadvoorstel is met betrekking tot betaling van jullie organisatie, dan wordt het spoedig behandeld. En dan, je moet weten dat alle raadvoorstellen die bij mij komen en die onderbouwd zijn en die advies hebben, dan worden die goedgekeurd. Dus zolang het op de begroting staat en het komt hier, niks wordt hier vastgehouden. Ik weet niet of dit al goedgekeurd is hoor. Ik moet nog even checken met mijn administratie. Maar in ieder geval, ik heb jullie gehoord en ik ga dit met de nodige instanties checken. En dan gaan we dit voorleggen. Ja, waarnemend president, dank u wel. Maar laat mij duidelijk aangeven, de OBBS, een money-organisatie, zij zoeken money. Wat we vragen is, als er afspraken zijn gemaakt, in december is deze afspraak gemaakt onder leiding van mijn voorganger, meneer Pokkie. En intussen zitten we in februari, een stuk of februari, ook dadelijk voor werk. We hebben ontvangen gisteren over januari, het is niet meegenomen. De realiteit is dat if we look at dieselprijs tussen december en vandaag, dan begrijpt u dat het niet alleen gaat om waar we recht denken op te hebben, maar wij willen met die regering zitten en kijken naar schoolvervoer, te land en te water. Ko zit een mooi model. Ko luku inkoop van bussen. Want minister Ori zegt hij wil nieuwe bussen. En wij willen ook nieuwe bussen. Ik wil een airco-bus rijden. Maar kijkt u naar beleid, zodat wij als ondernemer, en let wel met dat una ondernemer, en als de man naar West en de man naar Oost, etc. ondernemer, ook de busmensen, de bootmensen. En dat er beleid komt, zodat wij als ondernemer trots mee mogen werken aan dat mooie traject van schoolvervoer, bootvervoer, etc. En dat we dus de kinderen veilig kunnen vervoeren. En natuurlijk, zoals in de petitie staat, laat ons met elkaar aan tafel gaan. We hebben ook
in een gesprek in januari of december bij de president, maar ook in januari bij de minister gevraagd. Laat ons een interministeriële werkgroep desnoods hebben. Want het kan niet zo zijn, waarnemend president, dat wij 17 ons geld krijgen, omdat bij de afdeling Comta de stukken een week zijn blijven liggen, want een leidinggevende was met verlof. Het wordt gesaboteerd. Wij geloven dat er mensen zijn in het systeem die hard werken voor ons, maar mensen die totaal niet snappen dat wanneer we saboteren wat de bushouders doen, dat we weer de leerkracht. Dus ons verzoek is dat u bewerkstelligt dat wij als waardige ondernemers behandeld worden. Koluku sa regering kan doen naar bevriende naties voor bus. Koluku sa NOB kan betekenen jullie ondernemer dat kan vinden een zachte landing te een bijbus. Beleid. En terwijl we met het beleid natuurlijk om abasotu, waarnemend president, anders we uit in een film. Uno kosuko go to usaptaki lai. Natuurlijk, ik kan doen een organisatie een kilo dat we zeggen dat we doen to sanji desma. Maar wat wij van u vragen is, ondersteun uno tak beleid meki. En ja, dan wensen wij u succes bij de verkiezing, want hij kan tegen de man tak luku miset den kom. Geen probleem. We net doen mee naar verkiezing, maar waar we wel mee aan doen is zorgen dat Abchimbo is outrong of Abchimeisje is outrong vice-president Bakayu, dat we budget jaren gaan scoren. Nee, maar dat is goed. Kijk, belang van die groep. Kijk, als het gaat over bijvoorbeeld verhoging van ambtenaren of zo. Maar jullie hebben gewerkt. En als je hebt gewerkt en je hebt afspraken en je hebt ook lasten, toch? Je moet vaste lasten betalen, je moet nou je personeel ook betalen. Ja, de work moest kiezen, de money ook toe. En als je het geld niet krijgt op tijd, dan ligt je man dat je dit in een film. Dus ik ga met de minister praten zodat er een beleid ontwikkeld wordt dat als dat moest automatisch. Ja. Als er afspraken zijn gemaakt, dan moeten die afspraken nagekomen worden. En dat kon jullie toe aanpassing van alles. En dan moeten we kijken wat we kunnen doen voor jullie. President, maar in ieder geval, minister komt dadelijk en was het dat hoor. Natuurlijk zegt u alles aan Kondiri, maar geef tip je even. Bepaalde traject, de busma en regi 620 SRD eten. En if je paya chauffeur 300, dan normaal tanks revi. Dus in dat kader vragen we dringend aandacht, zodat we een mooi product kunnen neerzetten voor de kinderen van Suriname. Als ketenpartner, we kunnen vetangai, want we noemen vetangai. Ja, mooi, netjes. Maar we zijn landelijk hebben we op onze eigen manier aandacht gevraagd. En op dit moment, die Arkunu, Grantangi, en dan we go baka go Dwaroko, zodat de Chindoro de osso veilig. Dankjewel. Ja, als laatste. Als laatste heb ik het. Ik oude bushouder, meneer Brunswijk, met hoop al 1000% oude regels. Ja, dat is een kalu taxo. Ja. Dankjewel. Abo mensen, bedankt. Ja. Mevrouw. Ja. Dank u. Suriname altijd dichtbij, je sapt toch? In Meati, Srana. Una de West-Ranamang. Vaderland, Suriname is je vaderland. Ben jij een gedupeerde van de toeslagenaffaire, ouder, kind of ex-partner? Ga dan naar stichtingherstel.nl. Herstel met dubbel L. Met Stichting Herstel kom je er wel. Vaderland, Suriname is mijn vaderland. Vaderland, Suriname is mijn vaderland.
generation them.